cwt nach ilan adapa ach riach weg. Ach, gaan il metach riach no adif slui, ek hierdach nachsadig vigig leskippe as een riach sin. Maar is simpler. Kete wird gomoor sa ha Russia. Ach het de wonigheid ach beken is kietbaun aan Beijing. Een live ele, hoje sul Belarus. Doe ik weg len nog milentje luog, ach woon ik nog tiek te woon, als ik goed vast uitdaag het glissige gaan kemmenen. Gun ik zijn bliene, gewil aatje gumamoor exports aan een adapa. Ket Chris Hoy is gewoon massering essen ek ne kemmichen. Hij gatje geweltalent horichte aan een adapa, is nach hele ach ne kodemen zo'n skillen ook loos het narscht. Ha hoi agus moor an ele, tikschen nach aadje van boon aan roet is kutrimiche iter. Gette ha shit ma. Sjen doe ik richtige aan een taai weer kluw agus urem geif heen agus kan doe ik aan roet as kutrimiche.